Wat is nou het belangrijkste en het beste advies wat je ooit in je ondernemersloopbaan hebt gehad? Ik denk dat het meest verstandige van mijn vader is geweest. Dat hij op een gegeven moment, en daar denk ik nog heel vaak aan terug, toen kreeg ik een auto. En toen wilde ik een auto, geloof ik, met leren bekleding. En je had er een goedkopere met normale bekleding. En die oude, die wilde me best die auto voor me kopen. Maar ik zei, ik wil graag die leren bekleding. En toen zei hij, die krijg je niet. Je krijgt hem alleen met die goedkope bekleding. Weet je wel? En toen heeft hij mij echt aan het denken gezet van, joh, je moet niet te veel in luxe denken. Je moet gewoon poten op de grond blijven staan. Je krijgt je hele leven door, krijg je dus eigenlijk adviezen. Maar je vindt ook zelf heel veel dingen uit. Zorg ervoor dat je je afkomst nooit verloochent. Probeer nooit gewoon boven je standaarden te leven en niet vergeten waar je vandaan komt.